Ik wel. Ja. Dus nu eigenlijk helemaal naar het systeem weer wat terug zijn hoor. Nee, mama is hier. Aber in Opini Düsseldorf. Mittags, ne? Ja, ja. Im Herzen der Stadt ein Lichtermeer, Kinder lachen, laut der Schnee fällt schwer. Ein Zauber liegt in jeder Hand.
Waarom kunnen we dat halen?
Maar ik denk niet meer. Ja, ik denk dat het Maar het is papa niet zien. Nee hoor. Ja. Hij is aan het rondwerken van de kop. Met zijn enten. Hier zelf slecht bij. Uitzicht in de hele rots hier op me aan. Dan zit ik met te kijken, ik zit er helemaal omhoog. Ja, Loes is echt nooit. Nu organiseren we wel. Ja. Was jij die chickies weet? Ja, maar die zijn vaak ook enge. En ik ga die elke keer, bij elke stap zijn die kloppen. Hoe verlief ik ervoor in die koude kamer? Voor die hart.